Dames en heren, ik verzoek beleefd uw aandacht. Dames en heren, ik vraag uw vrijheid. Pardon, madame, ik vind dat ga wel een beetje te veel vrijheid neemt. Meneer, ik ben een dame en je zult toch weten dat een dame altijd voorgaat. Dat is goed mogelijk, maar er zijn gevallen. Er zijn geen gevallen van uitzondering, meneer. Dan geloof ik dat je maar lessen in beleefdheid wilt geven. Ik denk dat je die groet nodig hebt, meneer. Ja, een spreekorgaan is niet zo ontwikkeld als dat van een vrouw, hè. Maar zijn vier dat ik een vrouw ben. En dat zijn alle vrouwen. Is het niet waar, dames? Ja! Voilà, ze. En jij moest weten, meneer, dat het woord vrouw met veel meer respect moest uitgesproken worden. En niet op die manier dat jij dat zegt, een vrouw. Jij zegt toch ook maar een man? In plaats van je lief, een man? Is dat zo belachelijk? Weet je dat je mijn geslacht onteert? En ik zal niet nalaten dat je door de zot mee houdt, madame. Daarvoor is het man zijn te vernoom, hè, mannen? Ja! Vernoom? Ik denk dat een vrouw nogal wat vernomer is als een man. Is het niet waar, dames? Ja! En ik beweer dat een man nogal wat beter is als een vrouw. Hè? Ja! Sloog dan uw schoolboeken eens open en dan zult u zien hoe dat alles vooruit ging in de tijd dat Maria Theresia regeerde. Dat was een vrouw, meneer. Een vrouw. Gewoon spreekt altijd over het recht van de sterkte. Maar sterk zijn, dat is toch geen bijzonder gaaf. Slim te zijn, slim. Dat is vrouwenbrood. Waarom zwagen de meeste mannen toe eens? Omdat ze respect hebben voor vrouwentronen. Dat is het strafste vrouwenwapen. En ik moet bekennen, daar kunnen wij mannen niet tegen. Wij hebben dan ook een hart, madame. Wij beschermen de zwakheid. Zwakheid? Golle zegt wel van ons, het zwakke geslacht. Maar geloof maar dat helemaal anders is. Maar hoe kan dat nou? Je vergeet dat bij de schepping de vrouw geschopen is uit een rib van een man. Alleen maar hier klaar, ribbeke. Ja. Maar dat was dan ook het beste dat er een heel die man aan was. En een vrouw was er nodig omdat de wereld niet zou verkwanen. De wereld verkwanen ligt dat een nolle. Kindje toch, je vergeet het vernomste. Oh, ik weet wat je wilt zeggen. Hier en daar is er eens een die je kan zeggen, ik zit een beetje daar. Maar naar bijvoorbeeld ga. Keleer ze me dan. Dan kraak ik echt kompassen mee aan. Dan geef je het bewijs dat de mannen niet juist in hun boven komen. Sukkeleren. Sukkeleren? Ja, sukkeleren. Zet hem er stonden, vermenigvuldiger. Maar golle steekt andermans plomen op alle nood, meneer. Vermenigvuldig golle of de wada. Je kunt er ook toch niet vermissen, hè? Maar ik spreek van vermenigvuldige stoemerik. Hetgeen dat golle doet, als het lukt, hè. Als het lukt, hè. Dat is oep en al de rekening in gang zitten. En wat maken er dan 1, 2 draai of meer van? Wie zijn dan de vermenigvuldigers, golle of wat? En hier is nou het schoonste bewijs dat een man niks is zonder een vrouw. Is het niet waar, vrouwen? Ja! Ja, dat kan zo. Maar dan moet ook bekennen dat een vrouw niks is zonder een man. Hé, mannen? Ja! Dat weet ik nog niet, hè. Stel u eens voor dat er op heel de wereld geen vrouwen moesten zijn. Tegen wie moesten dan met uw sterk ten ooit komen? Tegen de mannen alleen. Maar ventje, dan was de wereld al lang leeggevochten. Och, omdat we slimmer zijn. En omdat we weten hoe dat we met kinderen moeten omgaan. En surtout met kastenkinderen, gelijk dat de mannen zijn. Zeg, hè, dan god, ik ga toch een beetje te vallen. Ik zou... Maar als je zo blijft strielen, dan kan bij god de starigste vent niet tegen ze. Omdat je zwak bent en slim het veel sterker is. Jo, op je manier begin ik te begrijpen. De schepping is dan toch zo verkeerd niet geweest. Als sterkte en slimheid samen verenigd worden. Dan eerst kunnen spreken van een volmokt wezen.
als Slimmat het meest is. Ja, maar afhaal, ze was een vrouw. Een vrouw. Bent u mijn een vrouw, hè? Een vrouw is eigenlijk toch leven, hè? Voilà. Zo maar moest ik u even zeggen. Dat is het eerste verstandige woord dat er bij jou woord komt. Dan was de eerste stoemerik op boord. Had geen klieren onze laaf, maar had een boord. Alle dogen zonnen in de schoenen of. Met de piers te spelen vond hem ruizend of. Op een goeie morgen dreef een stoffel zot. Alsjeblieft, geef mij een vrouw of kom kapot. Met die piers te blaven spelen. Oh, dan, oh, dan. Hadden gij ook geen appels moeten stelen. Onze leven hier gaf Odam dan een vraag. Eva was er nog, ze had ogen al zo blaag. Odam toch verwachting naar dat vage blad. Ik zin dat toch niet van de noot of van de kat. Op een goeie morgen zei de valse slang. Doet dat vage blad is weg of zit de bang? Oh, dan, had ik van dat vage blad gebleven. Oh, dan, had ik even van morgen erop geweven. Dat verdoende vage blad weer afgenomen. Zo driftig als de jongen om. Maar ook zeer weer kwam en zei hem deze keer. Met mijn appel spelen doet ik haar niet meer. Ik smaak de woorden, alle drie zit maar een shop. Oh, dan vond maar niks en ging dan naar de dop. Oh, dan, erg hij in die appel niet gebeten. Dames en heren, die Odam die je eigenlijk goed gearrangeert. Maar nou zit de waar met de gevolgen. Alleen de wereld gaat verrood, zeggen ze. Maar het wordt zodanig goed dat als een gewone mens bij kan niet meer over de straat durft gaan. Hè. Overtijd stonden er zo twee van die moderne hippies onder een toeg van hun stamlokaal te klagen dat ze zonder geld zaten. En die ene zei tegen zijn moeder, zei, er kan gebeuren wat dat wilt, maar vanavond ten eerste de beste. Dat is mijn man, die ploem ik. En die tweede zei, dat is afgesproken, ik doe mij. En die avond zetten ze in een donker strotje in een porteltje. En er droeg iemand die donker straat in en die zei, de redder ene. En die andere nippie die zei, jongen, pas op, zei hem, dat is een pastoer. Zei hem, dat kan me niet schillen, zei hem. En je zei, de eerste, de beste, pastoer of geen pastoer. Die komt dichter, ze springen getweeën op dat porteltje. Die eerste die grabbelt naar die pastoer, dat was dan nog een jonge priester en een hele sportieve vent. Die sloeg die nippie door met zo'n judo-greep tegen de kassaastieden. En die stond niet meer op. Die tweede die stond er perplex bij. En die pastoer zei dan, ga, wat moet je gaan? Me? Zei de ander, geef mij maar een aardig builetje. Op het conscienceplantje ziet de jeugd een oude mens, vindt dat het er niet uit. Die ze jeugd aan boord, ze noemen ze hippies. Ze hangen door in klikskes op de plan, vinden dat het na zo'n morbid zijn. Zijn precies bohemers, allemaal de hippies.
Jongensmaskers liggen onder je toon precies of ze zijn door al je leven lakken open, allemaal de hippies. Trekken hun doorna is niks van on, loten alles in een gang maar gewoon. Op het conscienceplatje woenen de hippies. Zee, wakkerdo, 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 wakkerdo. Zee, wakkerdo, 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 wakkerdo. Rikos Jons denkt er het zonne van, vroegt zijn eigen af, oh dat het kan, dat je niks meer zee als allemaal hippies. Ik weet nog dat ik er door eens tegen kwam, die hadden vast geen siep of geen kam, lopen like de wilde, allemaal de hippies. Zeker door een koppel vuurgon, kunde wagen er niet over stond. Wees naar de man of vrouw van de hippies. Maar die trekken het hun toch niet om, om in hun flikker gewoon te stond. Dank u hun geslacht zing bij al die hippies. Zing, wakkerdo, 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 wakkerdo. Zing, wakkerdo, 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 wakkerdo. Ah, kijk, geef een goeie dag van de stam. Van hoe een stam? Kust mijn pan. Wat heet die na? Zeg, geen goeie dag van de stam. Van hoe een stam? Kust mijn pan. Dat is een zotte zeiken. Maar morgen gaat hij maar niet meer in mijn zinnen. Zal ze vuur zien? Oh, zeg. Geet een goeie dag van de Pieters. Van hoe de Pieters? Die missen Zwieters. Is dat een broer van de staan? Van hoe een staan? Kus van pan. De stad van de Sior had een schoenkazerlaar. De grunplus en de meer waren de roek nog maar. De rist naar Mechadon, daar weer toch morgen al voor. De Antwerpen en kraag er naar een metro voor in rol. De prazer van Lichtgoed komt er toch die op om. Voor een kwartier te voet, miljarden naar de mond. De pre-metro is in de mok. De ondernemers doen een zok en heel de middenstad is zien en al groeit gat. Er wordt maar wat geknoeid, de nering donor bloeit en de senior moet maar betalen. Maar waar zal hij het blijven halen? Ze spelen met ons Saints, vooral is na die grens. Ze spelen met de Saints van de senioren. De nieuwe dag moet er langs deur, dan weer langs door. Dan nog een strutje noem, je weet niet meer langs door. Alleman riekt de pre-metro, dat is gezond. Het is toch oude kolonje, van hoe het onze dagen groot. De metro wordt niet fijn, je zult er vast ons in. Vervangt misschien het schijn, binnen een jaar of tien. De pre-metro is in de mok. Ondernemers doen een zorg en heel de middenstad is zien en al groeit gat. Er wordt maar wat geknoeid,
de nering donor bloeit en de signor moet voor betalen. Maar waar zal hij het blijven halen? Ze spelen met jouw sens, daarom is daar geen grens. Ze spelen met de sens van de signoren. Hier toch goed in de gezet. Al die jongen, traalustige dames. Man van gemiddelde leeftijd. Fris, gezond en begaafd met al de schoonheden van de natuur. Verlangt in kennis te komen met jonge dochter of weduwe zonder kinderen. Puriel gezet. Allee, na zijn kies curieus, voor te zien wij dat mijn ogen buiten zal zijn. Denk toch dat ik er beter zal met jou overeenkomen als met mijn eerste vrouw, voordat ik maar een half jaar zijn baan geweest. Ja, maar en nou dat dat nou wilt lukken, hè? Maar dat is nou vandaag juist een dag dat onze gaven bruiloft zouden gevierd hebben. Allee, nou ga ik maar eens afwachten wat dat er van Thijs in oos komt. Ja, ja. Dat zie ik hier al niet goed. Jongen, je moet dat weten dat ik hier vandaag een rendezvous heb. Nou is het maar hopen dat dit beter zal zijn als mijn eerste man. Maar dat ik maar een half jaar zijn baan geweest. Oei, hoe dat dan nou lukken wilde, hè? Maar dat is nou vandaag precies 50 jaar geleden dat we getrouwd zijn. Oh, met zo'n man was het niet vol te houden. Godverdoesje, Dorisse. Juffrouw, zit u dat in op mijn brief? Het geantwoord? Wel, wel, wel. Leen verduigd, dat is mijn oud serpent. Mane Jan. Jan, laat ons al gauw vergeten wat dat er tussen ons is vergevallen, jongen. Jonger, nee, je zal er. Oh, als ik goed ga. Allee, Jan, op ons jaren. Ja, in feite zijn we toch maar twee sukkelen. Ja, maar ga, ziet er anders nog goed uit. Ga, zit precies nog verjongd tegenover 50 jaar. Ja, ja, ja. Zijn ik hier nog goed geconverseerd, hè? Maar ga ze uit de roek zo slecht niet uit, zullen betekken. Oh, dat wel, man. Bij mij, jongen, is het meer mijn nasem. Die wil niet gewoon niet meer mee, jongen. Voor de gaven van met. Mama zit me hier mijn benen. Oh, een oude ijzelkraag het gewoon lekker zijn poten, hè. Waar is onze tijd, hè, Jan? Toen was het nogal wat anders, hè? Och, zwaar, Torven. Allee, nou werken de mensen nog amper 40 euro per week. In onze tijd best 40 euro per dag. Oh, leg het maar eens uit. Hey, weet het nog? Als we mijn kinderen niet meer leren kennen. Over 50 jaar. Ja, Jan. Dan was het nog goed, hè, jong. Spottig dat ons niet goed gebleven is. Oh, maar weten we dat er ook spottig is? Dat gaat ons een vleren floter wordt. Ja, ja, dat is waar, ja. Maar, zo de naad toch niet van lasten geven. Oh,
moest piste de ravij aan. Oh, maar zwaar, hè? Allee, Jan, ligt nou niet te stoeven, hè? Wel, zie. En ga moest beloven van beter vermaak te zorgen, hè? Ah, wel, ik zal het hem lappen. Kom in mijn haren, mijn schoenen, Jan. Roga wordt toch altijd zo'n lekker pitteken, hè? Maar nou begint het toch een smokske te kraken met een groene veer. Oh, ja. Het zal toch allemaal wel gebeuren als we maar bij je zijn. Proberen. Wat? Een leken zingen. Oeh. Nou, het heeft maar verscheten, zeg maar. Met de oude blokjes om, juist gelijk een echte oude non. Dat was de minste tasse, dan kostte nog iets wazen. Tasse met zo'n veen van moedermel, die had een stem gelijk een bel. Morne en haar van goud, zaad droomt op zo'n gere stand. Vreugd dronken ze nog ondermeest, trokken op de karmis, dan was het feest. Allemaal te voet of per verloop, s'nachts was het dan een rodeo. Daar ze met de oude blokjes om, juist gelijk een echte oude non. Dat was de minste tasse, dan kostte nog eens wazen. Daar ze met zo'n vee van moedermel, die had een stem gelijk een bel. Morne en hart van goud, zo droomt op zo'n kere stout. Die plezaten dat is lang verwaar, ze kunnen niet meer kassen gelijk waar. Nou is maar seks en bruut geweld, dat is nog het enigste dat telt. Daar ze met de oude blokjes om, daar vindt de jeugd dan niks meer om. Nou moeten ze hun drogeren, of kunnen hun niet amuseren. Er wordt gedaast heel vaar van nien, ofwel ze plakken tegen nien. Mort en plezier is weg, jongen met de wind en weg. Speciaal wat later in de klas gaan om mij eens alleen met u te kunnen bezighouden. Want gij zult moeten herpakken of gij komt nooit daar heb ik zo. Oh, doe de best, hè, meneer. Oh, doe ga je best, broer. Wat zou jij eigenlijk willen worden? Advocaat, gelijk mijn onkel. Oh, beste jongen, daar zit gij niet slim genoeg voor. Dan word ik maar onderwijzer, gelijk gij. Waar zit jij op de grote neus of er? Tjen van ezels gesproken. Gisteren dan zag ik een boer die zijn ezel nogal brutaal aframmelde. Ik heb hem dat belet. Wat voor gevoel heb ik dan voor die ezel getoond? Ja, enfin, we zullen maar trachten van optimist te blijven. Tjen, wat is eigenlijk een optimist? Er is iemand die een haargroeimiddel gaat kopen bij een coiffeur met een kletskop. Enfin. Stel eens horen of dat ging trekenen al een beetje voor wat gegaan zit. Als ik aan vader 1000 frank leen, die een maar met 50 frank in de week moet terugbetalen, hoeveel is uw vader maar dan na 14 weken nog schuldig? 1000 frank? Mooi jongen, ga ik kunt niet rekenen. Jawel, maar ga ik in ons vol niet.
Jongen, jongen, jongen toch. Zeg eens, en waarom word ik gisteren niet in de school? Om smoeken was ze. De griep zeker? Ja, meneer. En had ze kort? Ja, meneer. Zo werkt dat daar tanden klapperden? Dat kost niet, want die lagen op nachtoven. Alleen nou weer wat anders. Trek zo geen snoten. Luister eens nog maar. Waar ligt Bordeaux? Bij ons in de kelder op tweede schap links. Hoe is dat toch mogelijk? Hoe dat dan mogelijk is? Omdat ons vormer zelf geleid heeft. Ja. Dat is straf, hè? Olga vindt dat straf. Nou wel, dan zal ik u nog eens iets straffer vragen. Noem maar eens een lang woord. Suikerbollenfabrikant. Nog langer. Katsjoe. Katsjoe? Dat kun je rekken zo laag. Het is niet te geloven. Ja, maar dat zijn ons moeken tegen mij ook gisteren over. Als ik even met een bompa op de zetel zat, hè, meneer. Ja, waarom zei ze dat? Wel, met een bompa was een pap ontsmoren, hè. En ik was een flesje limonaad ontleeg zorgen. En nou en dan liet ik zo'n druppeltje in onze bompa zijn pap vallen. En ons moeke zei, hé, wat zeg je aan het doen? Zeg, ja, moeke, je hebt toch gezegd, als onze bompa zijn pap poot is, dan kopen we een even auto. Kleinzoon, mijn kleinzoon, wat hou ik van jou. Hopelijk ben jij zoals ik je wou. Kleinzoon, mijn kleinzoon, wat maak je me blij. Niemand of niets is mij liever dan jij. De hemel zij dank voor het kind van mijn zoon. Nog nooit ging het mij zo naar wens. Het huist in mijn hart en het spant er de kroon. Er is geen gelukkiger mens. Kleinzoon, mijn kleinzoon, wat kijk je me aan? Kan het al zijn dat je mij zal verstaan? Kleinzoon, mijn kleinzoon, gedraag je steeds goed. Later verklap ik je wel hoe het moet. Wat doet het me deugd als jij eventjes lacht? Het klinkt als een hemels refrein. Ik vergeet nooit de dag die mij jou heeft gebracht. Het is enig om bompa te zijn. Kleinzoon, mijn kleinzoon, als ik jou bekijk, voel ik me telkens onmetelijk rijk. Kleinzoon, mijn kleinzoon, ik leef slechts voor jou. Niemand ter wereld is jou ooit zo trouw. Ben mild voor mijn zoon, maar mijn kleinzoon krijgt meer.
dan iemand al ooit van mij kreeg. Het is volgens mij een geschenk van de Heer. Niets bracht mij meer vreugde teweeg. Kleinzoon, mijn kleinzoon, wat ben jij een schat. Wat zou ik doen als ik jou niet meer had? Kleinzoon, mijn kleinzoon, loop mij nooit voorbij. Hou van je ouders, maar hou ook van mij. Wij mensen op een autobus in Antwerpen. Door stoegen de mensen zo op ingestapeld, gelijk als heringen in een kastje. Je weet hoe dat is op het spitsuur. Na stottert er toch een jonge kerel tussen. En het toeval wil dat die jonge man juist tegen een juffrouw aangedrukt staat. En ja, zo'n autobus, dat schokt en dat schommelt en dat droogt en dat keert zodanig dat die jonge man iedere keer met zijn vorste tegen het achterste van die juffrouw te houden kwam. Hè. En op een moment trouwt hij erom en die zegt, meneer, zou jij alsjeblieft de manier niet willen aan? Zei die jongen, juffrouwke zei hem, excuseert maar ze hem maar. Je moet weten waar we van doorgang spreid getrokken. En er was er bij mij zo'n cartouche bij met stukken van 5 frank. En die steekt er van voren met een broekzak, zei hem, dan kan ik die om doen. Maar ja, die bus rijdt verder en al een minuut of 10. Draait dat masken er weer om en die zegt, meneer, het kan goed zijn dat ik haar vandaag een prei ontvangen heb. En het is ook mogelijk dat er een cartouche was met stukken van 5 frank. Maar je kon me toch niet vertellen dat je tussen die 10 minuten een opslag gekregen hebt. Zeg, ze stond ik jaren geleden op de Kazerlaan. De vlak van de middenstad ze nog een tram te wachten. En hij is dat al lang geleden. Het was nog iemand die de mode van de minirokjes. Nee, niet tegendeel. Toen was de mode lange rokken, zo tot in het halve van het bien. Maar toch geweldig smal, hè. En met vanachter allemaal zo'n knopjes. Weet je wel? Nou stond ik er om die een tram te wachten en voor mij stond zo'n juffrouw met zo'n tailleurken aan. Stond natuurlijk nog mensen, want je weet, onder stoos zijn altijd wel volk. Die een tram stopt. Nou, kende dat, hè. Allemaal wil er gelijk op, hè. Duwen en stoempen en wringen voor de eerste op die een tram. Zeg maar ja, dat kind stond eerst. En die wilde opstappen, maar door dat gedrang en door die geweldige smalle rok kon die niet op die marspier van die een tram. En die doet ze weer knoppen los. En ze probeert nog eens van op te stappen en ze kon er nog niet op. En ze deed zo een tweede knoppen van achter los. En ze probeert nog eens en het ging nog niet. Dan stonden er zo werkmannen achterom. Zeg. En dat was van, hey, zeg, wat is dat er vuil? Dan kun je voorstellen hoe ik tegen dat kind plak, hè? Dus was ik geweldig aan betuigd. Zeg, juffrouwke, alsjeblieft. Ja, meneer, zei ze. En die doet nog een derde knop los. En ze probeert weer. En ze kost er nog niet op. Zeg, kom on, hou, hè. En ik pak die vast bij haar. Allee, even achter, hoe weet je dat weer? En die dame ik zo op die tram. Dan moet ik even eerlijk zijn, hè. Terwijl ik dat hier vast had, klopte ik er eens op. En ik knijp er zo eens in. Maar mensen, die droogden er aangenomen. Die zei, meneer. Dat heb ik nog nooit meegemaakt voor ik op een tram stap, dat een man me zo durft aanraken. Zeg, dat kan goed staan, juffrouw. Zeg, ik heb het ook nog nooit niet meegemaakt voor dat ik op een tram stap, dat een juffrouw draaiknoppen van mijn vuurbroek losloopt. Ze had er in Antwerpen een manier een auto gekocht. Een nieuw auto, maar zo'n heel klein automobieltje. Nou moet u weten, die is een vrouw, dat was een groot, formidabel dik mens. Hier dat hem dat mens voor de eerste keer in dat totauke gekregen had. Allee, dat is een operatie geworden, hè. Hij is op de deur met haar poep op de trottoir gezet. En ze is zo ingeschoven, zo, hè. Allee, eindelijk is erin en ze rijden naar de stad. Nou vindt hem toevallig een plotsje voor te parkeren op de meer. Hij zei tegen haar, zijn maske zei, dan blijf gaan maar zitten, zal ik de commissies doen. Want hier dat ik weer terug in die notto heb, stond heel de meer overhoop.
En dat madameke, allee, dat madameke, die madame, blijft niet aan tot ogen zitten. Een beetje nog dingst top 3 in een juist vuur, met zo'n groet aan mijn recolse kaar. Die stapt dood en die ziet die grote, dikke madame in dat klein automobieletje zitten. Die bezeten ze, die zegt, madame, god dat ding koekt me naft. En die vrouw, geweldig gefronteerd, die zei, nee, meneer, die geef ik de burst. Zeg, zo was ik eens in het hartje van de stad, hè. In het hartje van Antwerpen. Alleen er in de volksbuurt. Je weet waar dat de mensen hun hart op hun tong hebben, hè. En wat voor een tong. En er liep voor mij zo'n echte Antwerpse volksvrouw. En door, op de overkant in die straat, op derde verdiep, lag er ook zo wie een duide venster. Dan kon ik proberen mensen van het te vertellen, gelijk als ik het toch gehoord heb, hè. Die vermaging, die zien naar hem ogen, die ziet haar vriendin er op derde duide venster liggen. En die roept in die straat zo hard als ze kan. Ho, Marie, hoe is het? En die van erboven. Go! Wist bij jou? Go! Wist bij alle raus? Go! Zie je thuis? Allee! Is dit thuis? Ik dacht dat ze rechter zit. Jo! Zet 5 jaar. Wat zijn 2 jaar afslag gehad voor goken drek? Allee! Stop plezant dat je brave kinderen hebt. Ja, mensen, dat is Antwerpen. Maar er verandert toch zo vuil in die stad tegenwoordig dat ik als echte senior me dikwijls afvroeg. Antwerpen, wat heb je toch misdoen? Antwerpen, wat heb je toch misdoen? Dat je zo stilke zon met vervolg. Antwerpen, gauw wordt de stad van plezier. Na zeven sovens, zo doet als ne peer. Antwerpen, god alsjeblieft niet kapot. Anders zijn al de senioren gefopt. Antwerpen, ik kan het morgen niet verstaan. Wat heb je gaat toch misdoen? Hoe is het toch mogelijk? Hoe kan het toch zijn? Ze leggen nu open, doet dat dan geen pijn? Ze ontnemen nu alles, dat doet dan zozeer. Geet zelfs al geen zo'n stoossen meer. Waar zijn ze mij af, huizen of gesnortoe? Vandaag en ten eerst stond het daar toch zo goed. Zijn ze op stadhoos dan toch allemaal zot? Het is precies of ze willen ook kapot. Antwerpen, wat heb je gaat toch misdoen? Dat je zo stilke zon met vergoon. Antwerpen, ga wordt de stad van plezier. En als je de sovens zo doet als net meer. Antwerpen, god alsjeblieft niet kapot. Anders zijn al de senioren gefopt. Antwerpen, ik kan het morgen niet verstaan. Wat het gaat toch misdoen? Hoe kunnen ze dat toch zo vriend mee aan zijn? De kunst bedoelt weg, zowel grote als klein. De vlomse komeiden. De is champagne en de hippodroom is parté. Waar is toch de zwendok? Waar is ook Sint-Am? Waar is het Noordkasteel? Was eens allemaal van plan.
Waar is toch die oude Sint-Annekes boet? Als ze voortgaat, stond helemaal bloed. Antwerpen, wat het gaat toch misdoen? Dat je zo stil gezond met vergon. Antwerpen, ga wordt de stad van plezier. Na zij de sovers zo doet als net peer. Antwerpen, god als u blijft niet kapot. Anders zijn al de signoren gefopt. Antwerpen, ik kan het morgen niet verstaan. Wat het gaat toch misdoen. Dames en heren, in Antwerpen leefde er een man geschieden van zijn vrouw. Dat gebeurt meer natuurlijk, maar in dit geval was het toch een beetje speciaal. Want ondanks dat ze geschieden waren, waren er nog heel goede vrienden gebleven. Zodanig zelfs dat hij iedere week bij zijn ex-vrouw zijn bad ging nemen. En dat gebeurde zo weken. En op een zekere keer zit hij weer in het bad. En hij hoort zijn ex-vrouw op de gang en hij roept: Hortense, kom dan mijn rug eens afdrogen. En Hortense komt in de badkamer en hij stond zo recht in het bad. En zij droogt zijn rug af. En terwijl ze zo onverschillig is op beneden zo. En met een zucht zei ze: oh, Sina, hij herkent me nog. Zo had ik hier twee vrouwen voor me een toeg zo. En die waren over hun man ook aan het vertellen. Ik hoorde dat hij een tegen de ander zei: ja, zei ze, maar een man is juist van Parijs teruggekomen. En die heeft voor mij een cadeau meegebracht. Je moet het zien, een sakkoos. Zei die tweede: oh, god, een sakkoos. En zei: moet hem over naar Parijs komen. Die van mij is over een hele tijd ook eens van Parijs gekomen. Maar die had een interessantere cadeau bij, hè. Ja, zei de ander: wat? Oh, zei ze. Maar een man die had voor mij een zaaie nacht in bij. Maar zo niet lang, tot op de grond, hè. En dan van onder zo'n brie boert in pels. Zei die is er al, zei ze. Een nachthemd tot op de grond en van onder een boert in pels. Voor wat denkt Anna? Oh, zei die ander, dat is zo lekker warm in een hals. We verschieten van niks niet meer. Weet je dat ze nu voor een moment in Japan nee brilglazen hebben uitgevonden? Ja? Als je daar zo'n bril ziet, hè, dan zie je allemaal spiernokt. Ja, het is spijtig, ze zijn hier nog niet in de nadels. Spijtig, maar er was toch een directeur in Antwerpen die in zo'n bril was aangerokt. En dat wil dat lukken, dat was dat zo'n geweldige, strenge mens. Zo lelijk als we in Antwerpen zeggen, een aardvrijter. En wel, van sinds dat hij die een bril heeft, is die mens helemaal veranderd. Hè. Dat is de plezantste vent die je vinden kunt. Maar stel je voor, die zit op zijn bureau met die een bril op. En die zit er al zijn dactylokens achter die schrijfmachine. Ze is allemaal spierblokt zitten typen. Die zit al die beftjes door zijn spierblokt rond te verleren. Zo. Die vengst die allemaal zuip zijn eigen heel de dag. Hè. Nou, over tijd gaat hem naar Roos van zijn bureau en hij houdt zijn bril op. En hij loopt over de straat en die ziet er al die wefjes door zijn speerblokt over de straat lopen. Natuurlijk de mannen ook, maar ja, dat interesseerde hem minder, hè. Maar die komt thuis met zijn bril nog op en die ziet er zijn vrouw onder tafel zitten met zijn beste vriend. Die vent, die ziet er altijd weer nokt onder die tafel zitten. Die barst van het lachen, hè. Zodanig dat hij verplicht is van zijn bril af te doen voor zijn dromen af te kussen. En dan zag je hem het, die zoten er nokt. Nog eens bloed, Marianne. Allee, geef toen nog eens bloed. Blijf de favoriet van de mannen. Oh, geef toen nog eens bloed. Strooi de kleren in het rond. Zet toen in het bloed
Tararara, geef u nog eens bloed, Marianne. Allee, geef u nog eens bloed. Marianne is de diva van het striptease cabaret. Moonlight rendezvous. Al de mannen die haar zien worden in vuur en vlam gezet. En roepen haar toe. Geef u nog eens bloed, Marianne. Geef u nog eens bloed. Blijf de favoriet van de mannen. Geef u nog eens bloed. Strooi de kleren in het rond. Zet u in het bloed. Tararara. Geef u nog eens bloed, Marianne. Geef u nog eens bloed. Marianne heeft succes en loopt geweldig voor het publiek. Kent haar werk als geen. En al is ze schoon, ze is ook nog geweldig sympathiek. En laat iedereen. Geef u nog eens bloed, Marianne. Geef u nog eens bloed. Blijf de favoriet van de mannen. Geef u nog eens bloed. Strooi de kleren in het rond. Zet u in de bloed. Tararara. Geef u nog eens bloed, Marianne. Geef u nog eens bloed.